Well, zie je een roet pikken, maar maar als je toch goed zie dooi, nou zie je wie gedeeld te doen, ja, maar soms zie je daar en je, dan ben je goed zie dooi, Jane dooi we gaan weer de zin hier. Maar hier door de jaren, gaat eens, dus je gaat zo girl. Partie eens, die was een partie, was een dutje girl voor hier die. Je kan eens stappen, maar gewoon minnetje. En je een beetje eerder, maar we doen je ready. Stappen, ja, ik vind me zo stappen, maar. Karstaan. Only was die in die water. Die stench gedeeld. Ja, stench gedeeld. Die was maar zeer, die goeie. Bhig. Als maar een die stench gedeeld, Jane daar, we zitten die. Dat is die. Het is unstjes, dat is die amber color. Gaan we met die na stench naar zijn. Femi. Als dan goede zo ustjaan. Nee, ach, bijna. Jane daar, hier in die in ocean. Maar het be waters voor start. Hey. Be wordt gauw. Ja. Is maar een pia waters gedeeld. Jane daar bezig. Nee, dat is het roos. Toen ik je gedaan dat. Napels van die to die span. En die to je spans, maar hij wil water, die to je sheriff. To die sheriff. Ja. Als maar wisten die kan waken Napels en die zo to die pottig. Pottig, die pottig. Fakelsje nakelsje. Ja. I guess Jehan na share. Tea sheriff. Soon you think you walk like banyans, you know. You should take around. Ach, tea walk. I know that the Jenny Kirst. Well, Maran Tang.